Wij zijn hier in Assen en jij bent voor het publiek in het noorden nog redelijk onbekend. Dus stel jezelf eens even voor. Nou, goedenavond. Ik ben Hugo Peters. Ik kom uit Gent. Dat ligt tussen Arnhem en Nijmegen. En ik heb zojuist even op mogen treden. Nou, dat was geweldig. Het publiek was laaiend enthousiast. Wat zijn normaal gesproken de soorten partijen of feesten of tenten waar jij staat? Ja, dat is heel uiteenlopend. Verjaardagen, bruiloften, evenementen, braderieën, bedrijfsfeesten. Noem het maar op. Er draait nu een clip mee van mij en dat nummer heet Jij en ik. En ik ben nu druk bezig met alle opnames voor mijn derde album. En daar gaan zeker ook een paar clips van komen. Het is de bedoeling natuurlijk dat het volgende nummer een beetje in de zonschijn op wordt genomen. Maar het nummer Jij en ik die draait dan vanaf december mee. En ik heb overwogen om van het tweede album ook nog een clip op te nemen. Maar ik wil toch nog even wachten tot het derde album uit gaat komen. En dan de mensen verrassen. Van feestmuziek tot een ballad. En ja, overal waar een feestje is, daar hebben ze bij mij het goede adres. De juiste artiest. Ik denk dat ik heel divers in te zetten ben. En hoe kunnen mensen jou boeken? Gewoon even kijken op mijn site www.hugopeters.nl.